Dus die 6 maaien, de doe dat. Nederland op het puntje zit op een stoel voor Waylon en Ilse. En dat lang verwachte skip me Jild haast binnenvat. Geesje duurst maar Fairtrade onder het shoppen is verbient. Nou, Fairtrade banaantje. Goeien en welkom bij Bient. Ja, de maaitijd is het moment om van je oude rommel te komen. Je kunt het vanzelfs naar een rommelmerk brengen of op marktplaats zetten om het te verkopen. Maar hoe weet je nou of die ene lelijke vaas van Beppe nou grof jildwurg is of net? Als je dat weten wil, dan ga je naar een veilingsoes. Nou, het is net een hinderschilder, dat zou je zo net. Ja, het wie van mijn kwanouders, dus maar wij dat er eigenlijk niet mee. Het wie een zaak die het heel Friesland en heel Nederland dagenlang in de besnijding houdt. De ontviering van de alverjarige Lusanne van der Gun uit Ouderbekeep. Na 3 dagen wat ze vrijlitten en haar ontvierder Simon S. ging Sonny de cel in. Nou, al een jaar later komt dit boek uit. Meisjes vermist, ik zal het er even bij pakken. En hierin gaat de journalist Niek van der Oort op zoek naar de ontvierder en onthult hij feiten uit het politieonderzoek die we nog net wisten. Ja, welkom. Alweer lang voor een nieuwe Oostellingwerver hij als journalist de Bob opzitten. Je wien bij de eerste momenten dat het bekend werd. Weet je dat moment nog? Dat je daar stien en dat je dat nice binnen je farm kon voert? Ja, dat is nog heel goed. Staat het op het netvlies gegrift. Omdat ik was al in Oosterwolde op de redactie. En toen kwam er eigenlijk via de fotograaf bericht dat er in Oldenbekoop is iets aan de hand. Iets bijzonders. En toen zijn we eigenlijk zo gauw mogelijk die kant op gegaan. Het ligt natuurlijk vlak bij Oldenbekoop. Ja, dat verhaal dat komt dan uiteindelijk wel weer goed. Hier komt het boek uit. Ze wist even zien nou wat er echt al hier weer ontstie in Friesland en Nederland? Prima. De 11-jarige Lusanne van der Gun van Ouderbekeep is van een moon in haar wemplak ontvierd. Mijn vriendinnen fietsen ze naar Squalata, doet een onbekende man van een Iros 50-60 haar een oorspruts. De vertochte nam Lusanne mee in zijn auto. Haar vriendinnen kon terugfietsen. En zo'n die tijd is Lusanne spoorloos. Ja, daar schrik je van, hè? Dat krijg ik kippenvel van. En vooral omdat je zelf ook kinderen op school hebt. Ja, dat kan iedereen gebeuren. Dus ook hier in Ouderbekoop. Dames en heren, wij zijn geweldig blij te kunnen meedelen dat sinds vanavond 8 uur Lusanne van der Gun terecht is. Ze is aankomen lopen bij een hotel in Venlo. Ik kan u melden dat Lusanne op het eerste gezicht in goede gezondheid verkeert en vanavond nog met haar ouders herenigd zal worden. Het gaat goed met Lusanne, maar ze weet nog net wanneer ze weer naar Squalaceel. Dat zei het alweerige famke vanmiddag in de parsen nadat ze juist joen onverwachts vrijleten waard terug haar ontvierder. En wilst de politie mijn mannenmacht verder werken tot het onderzoek, is het het feest bij de familie van der Gun. Hoe is het met je, Lusanne? Goed. Gaat het goed? Ja. Ben je blij dat je weer thuis bent? Ja. Papa en mama ook blij? Zeker weten. Perfect. Ja. Ja. Zij willen er een punt achter zetten. De familie wordt ook dienen. Nog 1 keer een groot interview doen. De rechtszaak komt. Dan is er uiteindelijk ook een punt zetten. Maar voor jou net. Waarom net? Nou, die zaak die heeft me eigenlijk in die tijd enorm gefascineerd. Het was natuurlijk voor de stellingwerven en eigenlijk voor heel Friesland, heel Nederland was het een hele grote zaak. Het was eigenlijk misdaadhistorie. Nou, dat is wat ik het liefst eigenlijk over schreef. En ik heb altijd gedacht, ik had zoveel kennis nog ervan die ik nooit in de krant heb kunnen publiceren. Nou, jou hebben hier een map van je lezen, hè? Ja, dit is eigenlijk een deel van het dossier. En ja, daar zit zoveel in dat ik dacht, vroeger of later wil ik daar gewoon een boek van schrijven. En waarom nou? Waarom komt het nou uit? Nou, het is nu 11 jaar geleden. Het zal eigenlijk vorig jaar al uitkomen toen het 10 jaar geleden was. Lusanne was 11 jaar toen ze ontvoerd was. En ik dacht, het is een mooi moment als ze 21 is, meerderjarig, om dan het boek te laten verschijnen. Dan kan ze ook zelf beslissen of ze er wel of niet iets over wil zeggen. En? Wat heeft ze er zo? Ze heeft er zelf niks over gezegd. De familie, laat ik het ook nadrukkelijk zeggen, die verleent geen medewerking aan het boek. Nee. Te heftig? Wat is de reactie? Ja, dat zou je ze zelf moeten vragen, maar zij willen natuurlijk alles liever niet oprakelen. Zij hebben er een punt achter gezet en het is allemaal goed afgelopen en ik denk dat ze het daarbij willen laten. Ja, wij hebben ze ook bellen, Joet. Ik vraag wat vind je hem ervan? Nou, ze ben echt net blij met het boek. Dat kan ik wel heel duidelijk zeggen. En Jos Kroo in het nijwoord van als ze het dankbaar gebruik maken om het nog even trots te zien op feiten. Nou, ze dankbaar wie het net. En ze hebben ook nog onderzocht of ze het zinhouden konden. Hoe viel dat bij jou?
Nou, dat verandert niet zoveel aan de zaak. Want ja, ik zeg altijd, als je mensen naar de zin moet maken, dan verschijnt er nooit een boek weer over dingen. Dit is toch iets wat uniek is in de misdaadgeschiedenis. Er staat ook een pakkend voorwoord van Peter R. de Vries in. Die heeft het boek gelezen. En die zegt ook, ja, alles wat eigenlijk versnipperd lag in de dossiers van de kranten, van de omroep, dat is nu gebundeld tot een boek. En zo is het eigenlijk allemaal vastgelegd wat er gebeurd is. Want ja, heel Nederland stond gewoon wekenlang op zijn kop. Zeker die 3 dagen dat Lusanne weg was. Het is gewoon een heel bijzonder stukje misdaadgeschiedenis. Maar we wisten al een heel soort. Bij die rugzaak kwamen alle details als naar boeten. Wat wie nou de vraag, weet jou nog maar zien? Wat moest nog opgelost worden? Nou, niet zozeer wat er opgelost moet worden, maar er waren nog dingen waarvan ik wist dat die nog niet eerder gepubliceerd waren. En ik heb in de afgelopen 10 jaar ook rustig doorgespeurd naar dingen. Ik was natuurlijk ook geïnteresseerd in de motieven van de ontvoerder, want wat hij op de rechtszitting zei, daar had ik toch mijn twijfels wel bij. Dat ik dacht, ik wil toch eens het echte verhaal weten. En zo hebben we alle puzzelstukjes in de afgelopen 10 jaar, en ik ben daar natuurlijk niet 10 jaar mee bezig geweest, maar toch in de loop der tijd een beetje in elkaar gepast. En dat is nu wel een redelijk compleet verhaal, durf ik wel te zeggen. Want wij krijgen dan een persbericht erbij en dan wordt er zo'n boek bekendmaken. Er zit ook altijd een smeuig verhaal aan. Ja. Jou bent op ziekwest nee, de man die het dien heeft. Ja. Waarom woeden je hem op ziekje? Man, het in de cel zit, een zoon hier, is nou weer vrij man. Ja, wat moest hij nog? Omdat me dat toen heel erg integreerde van zo'n man, hij was 63 jaar. Hij had niet echt een strafblad. Er zijn wel verhalen bekend dat hij het wel eens minder nauw nam met dingen, maar een strafblad had hij niet. En tijdens de rechtszitting werd ook al bekend dat hij... Dit is hem, Simon S., hè? Zeg hem nou. Ja, dat het een kleurrijke persoon was, alternatief genezer. En er zijn een heleboel verhalen rond te vertellen. En die man die interesseerde mij van, hoe kom je nou tot zo'n daad? Dus ik heb ook zijn, dat is eigenlijk wel heel mooi, staat ook in het boek, zijn vriend, die hem al vanaf de schoolbank en lagere school kent. 7 jaar oud, die met hem opgegroeid is in de buurt waar hij woonde, in Eigelshoven in Limburg. En die heeft mij ook geschetst hoe die familie in elkaar zat, wat voor man hij was. En die heeft hem eigenlijk tot de dag van vandaag, heeft hij er wel contact mee. Dus het geeft wel een heel mooi beeld. En dan krijg je toch inzichten in zo'n man en dat interesseert me dan altijd wel. Ja, wat van je feiten kwamen eruit uit je ziektocht? Nou het meest opmerkelijke vond ik toch, hij was 63 jaar toen hij Lusanne ontvoerd heeft. Dat is duidelijk dat hij dat uit geldelijk gewin deed. Die man die was eigenlijk, was altijd wel een heer en hij wilde ook graag de goede stand ophouden. Hij heeft haar toen ontvoerd omdat hij dacht dat de ouders wel gesteld waren. Heeft 2 ton losgeld gevraagd en hij is gepakt. 7 jaar cel gehad, 2/3 van de straf uitgezeten. Nou, dan ben ik nieuwsgierig, wat is van die man geworden? Waar woont hij? Omdat hij natuurlijk, toen hij gearresteerd werd, in Riepsjerk woonde. Ja. En hij komt van oorsprong uit Friesland. In het boek vertel ik ook de zoektocht. Het was niet eenvoudig om hem te traceren. Nee, maar ik wil net een heel soort ik wil nou het punt dat je hem vindt. Ja. En dan doe je een opmerkelijke dat is goed dat je het zegt, want geldzucht, daar handelde hij dus. En dan denk je van, dan is iemand uit de gevangenis komt, is al boven de 70, dan zal hij daar wel van genezen zijn. Maar wij kwamen dus tot de ontdekking dat hij eigenlijk in Limburg een hennepkwekerij heeft gerund. En dat vond ik toch wel heel opmerkelijk en ook niet een klein... Na zijn vrijlating is hij weer gepakt? Ja, is hij gepakt. De politie heeft een inval gedaan en heeft hem ook veroordeeld. Hij is voor de rechtbank verschenen en hij heeft een werkstraf gekregen. Hij moet €25.000 terugbetalen en daarnaast nog aan Enexis, de energiemaatschappij, ruim 4.000 gulden. Ja, en wat wil je ermee zeggen? Nou, dat die man... Het is echt een boef dus? Nou, eigenlijk wel. Als je dit... Kijk, hij heeft Nederland geschokt met de ontvoering van Lusanne. En dan denk je, hij heeft zijn lesje geleerd als het eenmalig was. En dan komt hij vrij en dan begint hij weer een hennepkwekerij. Ja, dat heb ik ook weinig medelijden met zo'n man, moet ik eerlijk zeggen. Je bent naar hem takel. Hef de doos, die een eigen met hem stien. Ja. En toch heeft hem net sprutsen. Nee, dat klopt. Ik zal je eerlijk zeggen, in de afgelopen jaren ben ik een keer of 4 naar zijn woonplaats geweest. En ik heb al die keren voor de deur gestaan. En ik weet ook zeker dat hij op een gegeven moment thuis was. En hij heeft me ook wel gezien, maar hij doet de deur gewoon niet open. En dat is ook heel triest. Dat vertelde zijn beste vriend, zeg maar, die inmiddels ook behoorlijk afstand van hem heeft genomen. Die zei, hij doet gewoon voor niemand de deur open, want hij heeft geen vrienden meer. Iedereen die bij hem aan de deur komt en die belt, die moet wat van hem, of dat is een vijand. Ja. De man is heel erg eenzaam. Maar Joost Serenum, hij wie was zijn dochter? Klopt. En dan stel je net de vraag, want je hier een vraag denk ik in Holland, je vreet je hem niks. Nee, maar dat was ook een soort piëteit dat hij toen met zijn dochter was en ik wilde hem alleen spreken. En hij was toen met zijn dochter en die dochter die kan er in feite ook niks aan doen, dus dat heb ik toen niet gedaan. Toen hebben we nog wel een hele tijd daar in de buurt gepost, maar hij komt gewoon niet op straat.
Ja, anticlimax dus, of net? We zijn er 4 keer geweest en 4 keer laat hij zich alleen in ieder geval niet zien. Nee. Maar dan heeft dus een hele ziektocht die je hebt ontdekt dus dat hij en hij heeft kwekerij gewoon het. Nou, er zijn honderden van in Nederland die te verpakt binnen. Ja. Vervolgens wordt wel weer het hele verhaal weer oprakelen voor de familie van de Gun. Ja. Is dat het dan weer geweest? Dat was het zeker waard. Misschien niet voor de familie. Ik begrijp ook die gevoelens van de familie, absoluut. Alleen, dat zeg ik, dan zal er nooit meer een boek uitkomen. Want ja, er zijn natuurlijk heel veel trieste verhalen waar boeken van gemaakt zijn. En ik zeg altijd, dit is het boek van de hoop. Hè. Dit is natuurlijk een goede afloop. Lusanne is niet misbruikt, is ongedeerd vrijgelaten. Ik heb ook gesproken met de toenmalige officier van justitie, Wanne ter Katen. Hij heeft zowel het onderzoek geleid als de rechtszaak gedaan. En die zei ook eerlijk van, ja, na 2 dagen, 3 dagen was er geen sprankje hoop meer. We gaven eigenlijk niks meer ervoor. En dat ze dan toch ongedeerd wordt vrijgelaten. En als je nou ziet, die 2 meisjes in Panama, ouders die hopen ook nog steeds. Ja, je weet niet of het valse hoop is. Maar dat zeg ik ook, het is ook een boek van het hoop. Het kan, hoewel je het niet verwacht, toch goed aflopen. Nou, die man, daar is net goed mee aan doen. Want hij leeft nog wel, maar hij is een lege val. Ja. Lusanne van der Gun zit op een vrachtwagen. Die rijdt op de vrachtauto, ja. Ik weet wel, kijk, ik woon vlakbij Oldenbekoop in Noordwolde. En dat is 1 keer lang uitvallen en je bent er. Dus wij komen elkaar gewoon tegen. En dan is het wel gegroet? Ja, dat wel. Ja, absoluut. Okay. En je hoort een heleboel. Ik heb een heleboel kennis en vrienden in Oldenbekoop, dus ik weet een heleboel. En er staan wel sommige dingen in het boek, maar ik heb het niet van de familie zelf. Nee. Oké, bedankt in ieder geval dat je erover vertellen wil. Er zit nog volle meer in. Ik hoor die verhoren van de politie, maar Lusanne, bijzonder dat je die hebben, want je hebt het politiedossier. Heeft het een dienst doorhoorn? Echt bijzonder dat je dat hebt. Ja. Bedankt. Graag gedaan. Morgen in de winkel? Ja, deze week. Deze week? Ja. Oké, Nick van Noord. Dank je. Ja, even heel wat oors. Want stel, je hebt een kist vol met antieke zilveren dwaskes en je weet er net, weet je, ermee hinmaten. Of je komt een krappen te wenjen. En voor de schilderijen die je samen hebben, is geen plak meer. Wat doe je ermee en wat smiet het op? Had je het verkeerpensioenen? Nou, soort mensen doen dan, wat ze altijd doen, naar de rommelmerk of zet het op marktplaats. Maar bij Veilingshuis Oud-Friesland in Driels kun je taxeren litten voordat je het verkeerpen kennen. Albert Jensma, die zocht deze week hoe het er bij zo'n veiling ontdekt wat inbrengt en waarom eigenlijk. Hallo Bodie, met Willy. Ik zit op het veilinghuis. En ik bel met een telefoon van het veilinghuis, want ik ben de mijne vergeten. Ik zit eerst te kijken of het al allemaal klopt. Het is ook niet waar die van bekend van is. Nou, het is net een hinderschilder, dat zou je net. Ja, het wie van mijn kwanouders, dus maar wij dat er eigenlijk niet mee. Het is een leuk schilderij, maar het heeft net de kwaliteit van de handtekening klopt niet. Dat is G.J. Adema. Hier is dit B. Adema. Ja, dit is B. Adema. Ja. Dus dat is 100, 150 euro zal het opleveren. Nou ja, hij had de laatste jaren op zolder staan, dus... Ja, ik doe er ook niks mee. En nu is Ben, die had horen smaak, dus... Ja, dat wordt we geregeld, ja. Ja, dat tien na tien, hè. Ja. Het is op zich hartstikke leuk, even ook zilveren voet. Dit is ook van zilver. En dan krijg je nog wat een Pieter Vries. Hoeveel werk brengen jou in? Nou, ik doe nou een stuk of 10 stukjes. Een stuk of 10 stukjes, dan is het wel weer genoeg. Maar dat suggereert dat jou meerdere stikken hebben die jou eigenlijk verkeerd willen. Dat zei ik loop in de 70 en dan moet er maar eens wat weg. Ik heb van Piet de Vries, nou ik denk dat ik wel zo'n 25 stuks heb aan schilderij. En dat is toch vrij uniek voor zo'n schilder. Ja, maar breng je nou de mooiste in die je hebt of de minste? Nou, dat gaat naar het gevoel af. Dat kan ik eigenlijk niet zeggen. Want als ik zeg, nou die vind ik niet zo mooi, dan had ik hem niet moeten kopen. Nee. Is dit een kast uit de familie? Ja. Ja. 30 jaar lang plezier van gehad. En nu zijn we een beetje aan het moderniseren. Nou hadden we zoiets van, wordt er mooi. Wel. Dus alles wat we ervoor krijgen is meegenomen.
Landschap, veel ruimte, boerderijen, natuurlijk koeien. Meestal zwart, maar hier heeft hij er ook een bruine bij gemaakt. En Piet de Vries is een van onze Friese schilders die niet heel erg bekend is. Waaronder de echte liefhebbers, die kennen hem zeker. En we verwachten hier 150, 250 euro voor. En dat is natuurlijk een mooi prijsje voor een echt stukje Fries vakwerk. Zo kun je het wel noemen. Wat brengt hij op? Ja, wij zeggen bijna wat de gek ervoor geeft. Maar dat is misschien 100 euro, 200 euro, 300 euro. Maar dat soort prijzen gaan dit soort meubelen voor weg. En in de topdagen, wat moest je er dan van der lezen? 2.000, 3.000 gulden. Zet ik in op 100 euro. Wie biedt er meer dan 100 euro? 110, 120, 130, 140. Ten eerste, ten tweede, ten derde. Verkocht. Antieke eikenhouten lindenkast, dames en heren, met een vrije keuf erop. Wie biedt er meer dan 420, 440, 440, wie verhoogt de bod voor 440 voor deze fraaie kast. Niemand meer of beter. De schilderij, dus een olieverf op paneel van 30 bij 40 centimeter. Koeien in de Friese wei. 150 euro is hiervoor aangeboden bij meneer in het blauw. 150 euro. Niemand meer dan 150. Telefoon 160 is achterin gebonden zitten. 160 heb ik. Wie biedt inmiddels 160? Eenmaal 170 is hier vooraan weer. 170 euro. Eenmaal andermaal. Hij is verkocht. 170 euro. Nummer 6. Er kwam niet eens boven de hoogste taxatie. Dus. Maar ja, dat is dat de schilder dus niet erg bekend is. Of nog pas overleden, nog niet zo lang geleden, 2003. Dus dan heb je dat natuurlijk nog. Als de Chinezen er lucht van krijgen, dan is het weg. Je hebt laatst gezien bij Kers op Zolder. Een beeldje. 500 euro werd ingetaxeerd, 322.000 heeft het opgebracht. En dat hoopt u ook dat er met die spullen vanavond gebeurt? De Chinezen komen momenteel terugkopen, hè? 1400. 1800, 1900 euro is aan de telefoon. 1900, 2000 is telefonisch geboden. Ja, morgen rint de spanning verderop, want is die collage van plankjes een Dada-kunstwerk of is het een vervalsing? Dat Surreal dus in Uzriegen. Ja, de Fairtrade-missie in Nederland die liep het onsluit te wezen. Wienen je 20 juli nog een hele avonturier met Max Havelaar koffie. Nou is het de gewoonste zaak van de wereld. In 2013 werd er 15% meer oneerlijke banaan, koffie, thee en kleding verkocht als in het jaar ervoor. In Biet nemen we de proef op een som. Kennen we in Friesland Olibje op alleenig Fairtrade producten? Gees Duursma, welkom. Nou, ik kan je niet vertellen, als dit Fairtrade is, dan ken ik daar wel een paar dagen op Libje, op die lekkere chocola. En wat heeft nog meer mooie naam? Flesje wien? Flesje wien. Nou, de banaan, die kennen we vanzelfs. Ja. Wat hebben we nog meer? Nutten, Fairtrade thee. Nutsies? Nutsies, altijd lekker. Ben je goed vast? Ja, die wel lekker. Nou, koekjes, hagelslag. Koffie? Koffie. Nou, daar hebben we het al jaren nog vanzelf. Ja, je denkt wel een man op Libje. We komen een hele hand. Ja, per even minuten. Ja. Maar we zoen door, hè? Ja, dat krijgt van weer. Fairtrade. Ja. Het wie 24 juli werd het introduceerd. Ja. Het een vluchtnaam, 15% meer. Maar is het echt een product, weet je, als ondernemer wat dan hebben om te verkopen? Ik vind van wel. Mensen hebben er is meer vraag naar. En uiteindelijk is het zo logisch als wat. Als je als ondernemer bent, wil je een eerlijke prijs voor je product hebben. Ja. En dat geldt natuurlijk ook voor onze boeren en saaien in Ermeland. Ja, nog even, wat is het verschil tussen deze banaan die Sto hier nou mijn naam heeft en die banaan die ik in de tas heb? Want die hebben oren. Die ben net van dit Fairtrade. Nee. Nou ja, er is een hele discussie over. Hè? Maar er is natuurlijk ook nog eco en bio en weet ik wat al je. Dus als een banaan net Fairtrade is, want net zeggen dat het net een eerlijke banaan is, een eerlijk verhandelde banaan. Dus maar dit zet het labeltje en dan Fairtrade betekent goede werkomstandigheden voor de werknemers, samenwerking. Er zit een bonus op die prijs en daar hebben we projecten dient voor BN'ers, kwallen, gelijke rechten voor vrouwen, zulke soort dingen, allemaal Fairtrade te krijgen. Er ben een hele waslijst wet aan producenten voldaan met. Ja. Wij stellen dus de vraag, wat kun je nou in Friesland, hoe 4 keer komen als je ze kleren, eten, alles Fairtrade? Ja. Ook nog op naar de mogelijkheden daarvoor. Ja. Oké, spannend. Ik wil je eens even zien hoe vier ik Fairtrade winkelen ken in mijn eigen dorp Burgum.
Winkelen begin je altijd eerst even een bakje koffie of een bakje thee. Kijk eens. Heel lekkere vanillethee. Dankjewel. Alsjeblieft. En heb je behalve thee nog meer Fairtrade zaken? Onze koffie is Fairtrade en ik denk wel wat chocoladeproducten. Oké. Ja. Nou gaan we die de volgende keer uitproberen. Prima. Geniet lekker van uw kopje thee. Dankjewel. Alsjeblieft. Hartstikke wel Fairtrade zoeken. Nou, dat weet ik. Hoi. Kan ik eens vanuit waan? Nou, ik wil eigenlijk zijn Fairtrade shoppen. Ik ben de hele dag op paard, maar we hingen in Fairtrade klein. Ja, dat zal ik je even vertellen. Of stiek er vlak voor? Ja, het hing het ijs een beetje trolkoor, alle soorten. Maar ken ik het aan de klein zien? Hing het er een mooi label aan van Fairtrade? Krijgen ze bij eten? Of? Ja, bij sommigen wel. Bij de t-shirts die daar hing je bijvoorbeeld. Er zit ook bio-organic cotton, daar is het van maken. Oké. Dus dan kan je het hier rondje. Hier zit ik even een verhaal in vrije taal wat het al hierin houdt. In hoeverre ken ik nou van top tot teen Fairtrade klaaien? Ja, in principe ken dat wel, want eigenlijk in alle branches is Fairtrade kleding. Alleen je moet als consument er zelf wel even achterom om te zeggen van waar kan ik het vinden en welke leverancier moet ik dan hebben. Dus het is net zodat je moet er wel moeite verdwaan als consument. Ja. Nou ja, we beginnen er. Goed. En nu nog even de laatste bjadskippen eraan. Nou, in ieder geval hagelslag. Nou, dan maar puur. Bio, organic, eco. Je haast er bij met bos ik net meer qua marmelade. Nou, slaan we die even door. Fairtrade zeezout. Fairtrade pepermix. Nou, nooit verkeerd, het is altijd broeken. Fairtrade panda rijst. Fairtrade ananasje. Nou, een Fairtrade banaantje, dat kunnen we natuurlijk al hebben. Nou, mijn wijsleefje nou in ieder geval Fairtrade, maar in ieder geval biologische kip, hè. Nou, kalkoen is in ieder geval wel een gezonde keuze. Door een stukje kalkoen. Dan drink ik zelf geen alcohol, maar mijn man die laat wel van een lekker windje. En dan zou je nou nog een Fairtrade wien. Dan nemen we een reetwindje mee. Nou, volgens mij ben we aardig slagen. En er zijn allemaal een paar dingen die we wat oors kennen. Maar eerst maar even lekker Fairtrade lunchen. Ja, Gees, het is net helemaal eerlijk. Dat heeft in Burgum geweest. Dat is weer een voor een speciale Fairtrade gemeente in Tietchester deal. Ja. Slaagt het mij dit in elk willekeurig plak in Friesland? Nou, ik denk dat het heel veel plakken. Alleen het meest moet het even weten. Hè? Dus het liep nou heel makkelijk zo even in de supermarkt. Maar we moesten echt wel even ziekje. En er zitten natuurlijk nog maar de letters op. Maar meestal moet ik even weten, wat is dan Fairtrade? En ik pleit eigenlijk zelf voor Be-Fair. Dus biologisch, uit eigen streek of Fairtrade. Want bijvoorbeeld de worzen, die komen dan uit Ethiopië. Dan ben ze Fairtrade. Maar ja, is het op zich net duurzaam dat die hierheen gevlijd worden. Dus ja, daar zit wat discrepantie tussen. Ja, maar wat was het uiteindelijk die punt maar uitzien? Moeten we meer van dit soort spullen keepje of... Ja, ik vind dat het meestal moet er meer van weten. En er zat vroeger weer dan, als je zei van nou, we gaan op Max Havelaar koffie, nou dan krijg je een opstand op de afdeling. En nou op Sint-Wurg ben ik gewoon hele goede kwaliteit koffies en thees. En is dat prima te doen. Ja. Dus meestal moet even, nou krijg ik misschien een paar cent meer voor betalen, maar dan hebben ze een mooi product. Oké, nou deze, die maakt wel ook hier. Die maakt litten. Ja, dit is hele lekkere chocolade. Dat maakt het net uit of het Fairtrade is of net. Maak gewoon. Graag gedaan, dankjewel. Ja. Dit is heel goed. Ja, dit wie bent voor jou. Zorg op uw Facebook-site of Twitter voor meer informatie. Een hele mooie joen verder. Zo, lekker.